Ja, het is dus een dansstijl die is ontstaan uit een community. Ja. Vanuit LGBT community en minderheidsgroepen, vooral ja. Afro-Latin American. Ja. Maar daar is het vooral, hè, want ik denk meteen Madonna, ja. Vogue. Dus heel veel mensen denken ook dat Madonna het heeft gemaakt. Dat is ook wel heel interessant, die krijg ik ook wel vaker. Maar zij heeft het niet gemaakt. Nee, toch? Zeker niet. Maar ze had wel dansers. Ja, ze heeft op een gegeven moment had ze een tour waar ze ook echt veel meer bewustzijn wou creëren rondom bepaalde thema's. En toen heeft ze Vogers gebruikt, inderdaad. Ja. En het liedje Vogue gemaakt. Ja. En die dansers gingen ook echt met haar mee op tour. En zo is het wel bekend geworden, commercieel. En nog niet eens zo heel lang geleden hadden we natuurlijk Strike a Pose. Ja. De film. Ja. De regisseur hebben we hier ook nog aan tafel gehad, namelijk. Als ik me goed herinner, waren er twee van haar dansers die daar echt specialist in waren. Ja, er was inderdaad een aantal van hun die echt ook echt vanuit de community kwamen. En een aantal dansers die gewoon getrainde dansers zijn. En nou, die dansers kwamen op één na allemaal uit de community. Ja, op die manier wel. Ja. Maar je hebt dus de Vogue community of de ballroom community, zoals we dat noemen, waar de house is. Dus ook met elkaar in competitie gaan. En een van de categorieën is dus Vogue performance. Ja. En dat wordt dus nu ook meer erkend als echt een dansstijl.